Sommigen van jullie hebben vast al een keer yoga gedaan. En anderen denken te weten wat yoga is. Het is goed voor je lichaam en voor je geest. Om te ontspannen door inspanning. En daarom beginnen we eerst met rustig ademhalen. Ga rustig zitten. Zit op je zitbotten. Maak je rug lang. Laat je schouders zakken. En dan breng je één hand omhoog. En dan haal je rustig adem. En dan zeggen we de volgende zin. Amitabha. Ik ben vredig. I am peaceful. Oké, nog een keer. Deze keer andere hand omhoog. Amitabha. Ik ben vredig. I am peaceful. Heel mooi. Haal maar even heel diep adem door je neus. En zucht uit. En nog een keer adem in. En zucht uit. En adem in. En zucht uit. Dan zijn we klaar om wat meer te bewegen. En we beginnen altijd met het groeten van de zon. Sun salutations of de zonnegroet. Ga maar staan. Lekker in de kamer staan. En wie weet kunnen je broertjes en zusjes of je nichtje en neefje, wie er ook thuis is bij jou, met je meedoen. En dan maak je een cirkel. Maak een cirkel mooi en rond. Stamp maar even lekker op de grond. Je maakt je lang, want je bent niet bang. En dan maak je je klein, want dat is zo fijn. Je rekt. Je strekt. En dan draai je een rondje, want het is te gek. Nog een keer. Maak een cirkel mooi en rond. Stamp maar lekker op de grond. Je maakt je lang, want je bent niet bang. Je maakt je klein, want dat is fijn. Je rekt. Je strekt. En dan maak je een rondje, want het is te gek. Kunnen jullie thuis nog een keer proberen. Dan gaan we weer even zitten. En verzin maar eens een beest. Want in yoga hebben heel veel houdingen de naam van dieren. En de ene die we heel vaak doen is de downward dog. Breng je handen op de grond. En je zitbordjes gaan richting het plafond. En dan ga je lopen met je hond. Buig één been. En dan de ander. En buig één been. En dan de ander. En wie weet moet het hondje wel plassen. En dan breng je één been omhoog. En breng hem weer terug. Andere been omhoog. En breng hem weer terug. Dan breng je je knieën op de grond. En kom je even rustig zo liggen. Dit noemen we child's pose. Dan kom je rustig, handen en voeten. En dan maken we een kat. Adem uit, maak je helemaal een kat. En dan laat je je buik naar beneden, kijk omhoog. En dan ben je een koe. En dan ga je weer naar de kat. Miauw. En naar de koe. Oeh. En blijf bewegen van de kat naar de koe. En van de kat naar de koe. Dan ga je weer even rustig zitten.
autorijden. Strek je benen voor je uit. Pak met je handen het stuur. En we gaan autorijden. Kom maar naar voren. Van de ene bil naar de andere bil. Maar oh jee, we zijn thuis wat vergeten. In ze achteruit. En dan gaan we weer naar achter. Wat waren we nou vergeten? Onze zonnebril. Pak je zonnebril en zet je zonnebril op. Dat rijdt toch een stuk beter met zonnebril op. En dan gaan we weer verder met autorijden. En we stoppen en we stappen uit. En als we uitstappen, zien we allemaal hele mooie bomen. Dus maak een mooie boom van jezelf. Ga staan, ogen gericht op iets wat niet beweegt. Misschien hangt er wel een schilderijtje waar je naar kan kijken in de kamer. En breng je één been omhoog, zet hem in je dij. Handen voor je hart. Of misschien opzij. Maak je lang en maak je sterk. En dan gaat de wind heel hard waaien en beweeg je je takken en je bladeren in de lucht. En dan wordt het weer rustig. Breng je je handen terug, stap terug en schud even lekker uit. Maak nog een keer een boom van je nu aan de andere kant. Misschien zet je deze keer je voet iets lager. Maak een boom van jezelf. En laat die takken maar bewegen in de wind. En stap terug, schud rustig uit. En in de boom zit een uil. Dus dan gaan wij allemaal als een uil zitten. Zijn vleugels langs zijn lijf. En hij kijkt van links naar rechts. En wat een uil wel kan en wij niet, is zijn hoofd helemaal ronddraaien. Probeer maar of je dat kan. Ik denk het niet. Dan breng je je handen voor je. Je voeten iets opzij. En dan brul je als een leeuw. Misschien wil je je tong wel uitsteken. En dan gaan we weer rustig zitten. Strek je benen uit. En ga liggen op een handdoek of een matje, wat je thuis hebt. En wie weet heb je ook een lief knuffelbeestje bij je. Even rustig helemaal liggen. Breng je armen over je lichaam. En maak alle spieren sterk in je lijf. En dan laat je alle spieren helemaal ontspannen. Breng je armen langs je lichaam. En je kan je knuffelbeestje op je buik leggen. En als je inademt, dan gaat je ademmaatje omhoog. Adem uit. En zakt het knuffelbeestje naar beneden. Adem in. Omhoog. Adem uit. Bij elke uitademing voel je hoe alles aan je lichaam zwaarder en zwaarder wordt. Het is nu bijna alsof je gaat slapen.
langzaam ga je je tenen en je vingers weer bewegen. Breng je knieën, zet je beestje opzij. Breng je knieën naar je borst. Pak je knieën vast en schommel van links naar rechts. Dan strek je je benen even uit. Pak je benen vast achter je knieën en schommel naar een zittende positie. Dankjewel voor het kijken en voor het meedoen en graag tot een volgende les.